Hij wordt ervan verdacht dat hij op 11 maart 2011 in Leeuwarden opzettelijk Eelke Reitsma van het leven heeft beroofd. En hij wordt ervan verdacht dat hij op diezelfde datum, ook op 11 maart 2011 in Leeuwarden, geprobeerd heeft Annemieke Reitsma van het leven te beroven. Daar moeten we het vandaag over hebben. Een ier en een daailien wienen Eelke Reitsma en zijn dochter onderwijs naar een wedstrijd van Cambuur doet ze onrieden waren. Eelke oerlibbert het ongeluk net, zijn dochter rekt het verwoenen. Uit onderzoek toch blikken dat de bestuurder 3 keer meer dronken had als Tastien. Ek zoer 50 kilometer te hut rieden ha. De vertochte is al 3 keer jedderpakt met drank op. Daarom eerst de officier van justitie een hege gevangenisstraf van 6 jaar en maai de man 4 jaar lang net meer autorieden. Hij was gewaarschuwd. Hij is met onverbindende snelheid op de fietsers, die te beschouwen zijn als zwakkere deelnemers, ingereden en heeft pas geremd na de botsing, zodat kan worden aangenomen dat hij de slachtoffer in het geheel niet gezien heeft. En ondanks meerdere momenten waarop verdachte tot bezinning had kunnen komen, heeft hij er toch voor gekozen de auto te gaan besturen. Hij had op al deze momenten anders kunnen en moeten beslissen. Het ongeluk had een soort losmaken. Reitsma wie tegen actief als vrijwilliger, onder bij voetbalvereniging Blauw-Wit. Na aanleiding van het ongeluk beziek je zijn broer om het tastiene alcoholpromillage naar onderen te krijgen. Maar dat is net slaggen. In een slachtofferverklaring vertelt de vrouw van Eelke Reitsma dat haar toekomst en die van haar baan haar ontnomen is. De vertochte is bot ondien en biedt een aantal keren goelend zijn excuses aan. De officier van justitie is daar likwijls net van onder de indruk. Een en ander brengt met zich mee dat verdachte zich willens en wetens heeft blootgesteld aan de aanmerkelijke kans dat zijn handelen de dood van een ander tot gevolg zou hebben. Verdachte heeft daarom opzettelijk gehandeld en het te laste gelegde kan wettig en overtuigend bewezen worden verklaard. Oer 2 weken docht de rechtbank uitspraak in de zaak.